Een protte van Willem Skoorstra's boeken gaan door oude Friese geschiedenis. Historische namen als Grutte Pier en Redbad komen bij gelijks waarom in zijn verhalen. Waarom schreeuwt hij juist door deze onderwerpen? Ik zit met hem in zijn chockvolle liedse werkkamer. Dat beschreeuwen. Waarom schreeuwt je zo graag? Ik denk omdat ik graag verhalen vertel mooi. Als ik meer rapporten van vroeger zie, dan zit ik altijd in de kantlijnen van Willem kijkt te veel naar buiten en Willem ziet alle vogels vliegen. Bist je verneemd? Kun je toch hoe stritten? Nou, eigenlijk net. Nee? Wat gebeurt er dan? Nou, dan mag je vooral in Fries schreeuwen, weet je wel. Waarom schreeuw je net in het Nederlands? Omdat het mijn taal net is. De taal van mijn het is Fries. Daar uiter maak ik het best in. Maar daar ben je net riek van. Daar is er absoluut net riek van. Nee. Vertel eens wat door die boeken. Welke boeken zoest er nou echt onbevelingen voor jongeren? Om er heel makkelijk in te komen, zou ik zeggen Rasmas. Dat is een cadeauboek geweest. Er zit lekker in. Er zit wat humor in, vind ik zelf. Het gaat wel over serieuze zaken. Het is wel snel schreeuwen, rock'n'roll, tattoos, drank. Nou ja, vooral iets handel. Dus seks? Net een protte. Eigenlijk zo goed als niks, zo goed ik me herinner. Voort en hij verschijnt er een man op het podium met een microfoon in de hand. Elke nien begint te springen en te fluitjen. En boppen alles uit, Jerik Harry met de handen in de lucht razen. Alfred Lagarde, 's morgens een zachte, 's avonds een harde. Ik had geen idee waar dat op slacht. Leidje, geef mij in de euforie die het losbarst, een mentale eruptie die me overweldigt. Hier is Herman Brood en his Wild Romance. Onder een stwarm van loert komen de muzikanten het podium oprinnen. Ze nemen haar plak in en Iene vindt in een strak zwart pak spreekt u sta. De vader heeft geluk gehad. Ze zijn allerlei bijzondere bepalingen in ons contract niet nagekomen. Hoeveel tatoeages had je? Een hele protte. Hoeveel? Goh, ik had ze net teld, joh, maar ze zit hier en hier en ja, en protte. Kun je het vertellen hoe de nacht van Maren, dus je ging daar echt lezen? Ja, dat gaat eigenlijk over verslaving. En dan net alleen over zeg maar, verslaving op drank of drugs. Maar dat is echt verslaafd bij eerst om relaties. Dat ze toch bijna blijven en dat toch de ene partij, ondanks het feit dat hij misschien vernederen wordt of wat dan ook, dat hij toch net loskomen kan van die andere personen. Waarom schreeuwt net als een boek over jerpels? Over jerpels? Ja, dat zou best kennen. Wat zou ze erop schreeuwen dan? Ja, dat mag je dan even bedenken, hè? Ja. Want het is op zich net zo'n spannend onderwerp natuurlijk. Maar ja, goed, een rappel had ik een hele lange geschiedenis bijvoorbeeld. Had je schreeuwroutines, schreeuwrituelen? Dus ik schreeuw maar de hoorn. En dat doe ik dan 3 keer, zeg maar. Dus ik ga eerst een soort glad versie. Dan doe ik het in een glad blok versie. Dan schreeuw ik het iets netjes, zeg maar. Ja. En daarna ga ik pas achter de computer zitten en tik ik het uit. Ja, wat een monnikenwerk. Dat is monnikenwerk, maar het is echt een soort safe.